De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u, Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: gij zijt het zout der aarde. Maar als het zout zijn kracht verliest, waarmee zal men dan zouten? Het deugt nergens meer voor dan om weggeworpen en door de mensen vertrapt te worden. Gij zijt het licht der wereld. Een stad kan niet verborgen blijven als ze boven op een berg ligt. Men steekt toch ook niet een lamp aan om ze onder de korenmaat te zetten, maar men plaatst ze op de standaard, zodat ze licht geeft voor allen die in huis zijn. Zo moet ook uw licht stralen voor het oog van de mensen, opdat zij uw goede werken zien en uw Vader verheerlijken die in de hemel is. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. In de reclamewereld schijnt dat heel nauw te werken. Je boodschap moet kort zijn, duidelijk, echt en passend bij wat je probeert te verkopen. Om met dat laatste te beginnen, wij leerden vroeger in de tekenles op school dat er een groot verschil is, als het goed is tenminste, tussen het uithangbord van de juwelier en dat van de betonfabriek. De juwelier schrijft in sierletters. De betonfabriek met grote grijze blokken. Logisch. Je kijkt pas raar op als je in sierletters beton ziet staan en de juwelier zijn naam in groot, ruw, geroest ijzer zet. Je reclame moet passen bij waar je voor staat. Jezus geeft ons vandaag de slogan mee. Jullie zijn het zout der aarde. Jullie zijn het licht der wereld. Als de reclame kort en duidelijk moet zijn, korter en duidelijker, kan het niet. Zout en licht. Zout gebruiken we voor twee dingen. Om smaak te geven en om te bewaren. In Jezus' tijd waren er geen ijskasten of diepvriezers om voedsel in te bewaren. Wat niet in het zout gelegd werd, dat hield niet lang. Het zout moest ervoor zorgen dat alles zich goed hield en niet zou bederven. Wij zijn het die smaak moeten geven aan het leven. Wij zijn het die het leven de moeite waard moeten maken. En dan niet zoals we wel eens zeggen, zoals de smaakmakers van deze tijd, die het vaak ongezouten zoeken in vluchtig en oppervlakkig vermaak. Daar is niks tegen, maar dat is natuurlijk nooit wat Jezus bedoelt. Zoek het niet in oppervlakkigheden of in dingen die vlug vergaan. Maar Jezus vraagt ons dat we iets laten zien van de eeuwigheid, van wat eeuwig blijft, van God. Laat God zien. Jullie zijn het zout der aarde. Jullie zijn het licht der wereld. Korter had hij zijn boodschap niet kunnen brengen. Hij vergadert niet. Ja, luister eens, kijk eens, het zou goed zijn. Of eigenlijk zouden jullie, dus denk er eens over na en misschien, mogelijk. Nee, recht toe, recht aan. Jullie zijn het zout der aarde. Jullie zijn het licht van de wereld. Nu en vanaf nu. De boodschap die je brengt moest kort zijn, duidelijk, de lading dekken en authentiek zijn. Dat wil zeggen, als je in de reclame iets zegt wat in het echt niet deugt, dat werkt niet. Aan Jezus zal het vandaag niet liggen. Wij zijn bij deze geroepen om zout der aarde en licht der wereld te zijn. Aan ons is het zijn boodschap en ons leven met elkaar in verband te brengen, in eenheid te brengen met elkaar. Dat wij het toch zouden zijn zoals hij het over ons zegt. Maar nu is er nog iets wezenlijks volgens de communicatiedeskundigen in de wereld van de reclame. Jouw product, jezelf in ons geval, moet ertoe doen. Als je iets hebt waar niemand wat aan heeft, of waar we al zoveel van hebben, dan spaar je de moeite en zoek je wat anders. Zorg ervoor dat je verschil maakt. Maak verschil. Zorg ervoor dat het uitmaakt dat jij er bent en dat je wat te vertellen hebt.
waarbij dat aspect van die echtheid altijd voorop blijft staan. Maak verschil. Een wereld van verschil. Maak wat uit. Tussen de regels door hoor je Jezus eigenlijk zeggen, ach, carnaval over een paar weken en Pasen en Pinksteren en de communie en zomer en Kerstmis, wordt het ook wel zonder ons. Daar hebben ze ons eigenlijk helemaal niet voor nodig. Maar wees jij nou licht. Zonder licht struikelen mensen en heeft het leven geen uitstraling. Met jouw licht kun je inzicht geven, uitzicht, doorzicht, perspectief zoals dat heet, door het alledaagse heen op de wereld van God. Wees jij als het zout dat smaak geeft, niet flauw is, maar dat blijft, dat bewaart en dat goed houdt. Ik voel me flauw, zeggen mensen wel eens. Jezus zegt dat tegen hen. Jullie zijn het zout der aarde, jullie zijn het licht van de wereld. Een lamp zet je niet in de kast of onder het bed. En zout op zichzelf werkt niet. Dat moet gebruikt worden. Dat moet zichzelf weggeven om zijn werking te krijgen. In de reclamewereld nogmaals schijnt dat heel nauw te werken. Je boodschap moet kort zijn, duidelijk, echt en passend bij waar je voor staat. Jullie, zegt de Heer ons vandaag, jullie als christenen, als mijn volgelingen, als mijn vrienden en mijn leerlingen, jullie staan als zout der aarde en licht der wereld voor de kwaliteit van het leven. Ik reken op jullie.